Ja. Alleen het enige wat je niet kunt automatiseren is de mens. Dus, nou, we hebben hier nog maar één benadering, dus hij moet iets gaan controleren. Alleen niet wat iets gaan controleren, dus hij kan op zijn kop. Dan moet hij dus allerlei activiteiten doen. En die activiteiten moet hij gewoon op zijn voorscherm. En je ziet op het scherm, dan kun je zien wat hij. Wat hij moet in de kamer zetten, dat is een tight screw, dus hij is nu de screw aan het vastzetten. Hij moet als tools terugleggen, dus hij wordt ook gedwongen om een schoon werkplek achter te laten. Dus de sleutels liggen op bepaalde plaatsen. En hij moet dan zo'n avond. Kijk, hij moet nu die tool pakken en die moet hij dan zeg maar gebruiken om hem vast te zetten. En hij moet ook weer terugleggen op de plek waar hij zit. En dan krijgt hij elke keer begeleiding. En door middel van heel kun je zien wat de volgende stap is. Bij blauw is het over het algemeen, dan ziet hij dat het met iets work in progress is, dat hij bezig is met iets. Dus hij gaat mee. En dat gebeurt allemaal door de Arcade box die daar blokt. Dezelfde game chair als de game.